Go ahead. Seizoen 1 aflevering 2. Previously on de speelkrant. Left 4 Dead. Wat is dit dan? Zo. Wat maken dan? Nee, wacht even. Hier ligt eens even. Hey, ligt toch nog zo'n ding. Ja. Oh. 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 Zit er Karel uit de hier dus. Oh yeah. Ik denk dat ik de machine weer pak. Ja, ik ken ze weer. Hey, Leipo. Ja, dus die schieten, die AI, die schieten door die ruimte, zeg maar. Reloading. Misschien in elk geval een stuk beter weer als net. Wow. Oh. Wat dan? Let's go find that mall. Haha, het is me echt zo aankomen lopen zo. Oh, die komen er nu ook in. Oh. Oh, hij zei er met zo'n dikke hand. Charger, ja. GJ. Oeh. Oh. Gelijk kort skewed. Oh, dat is ik niet. Oh, ik heb nog een molotov. Is er met de left met dat ding. Adrenaline shot here. Molotov coming. Reloading. Sommigen die staan echt met het gezicht naar de moren, hè. Staan er gewoon hier te staan. Reloading. Everyone, grab some incendiary ammo. Let's start some starters, people. I got the first aid. Kom even van het van die vuurkugel pakken, dan zet ze die mee in de fake handen. Vuurpielen? Oh, gewoon zo'n kugel die is gewoon in de fake. Daar liggen dingen zijn. Shotgun. Wow. En pillen. Ah. Ze heeft ze nu alleen in de fake te zetten. Hoeveel rook komt liggen half leak en shit. Zijn je in? Oh. Oh. Fucking hell. Call saved you. Niks thuis in de fik. Niks thuis in de fik. Oh, je ligt in een biol. Wow, fuck. Ja, ik heb daar zo'n tunkje neergegooid. Oh. Hier ligt nog een pipebom. Ik heb nog een piebomb. Right. Reloading. Kom er een hele hoop. Reloading. Wat Gans, man. Fat guy. ik weet niet welke kant we nou op moeten. Reloading. Hey, look out. What are those guys doing in those suits? Oh, niet hier en dan. Hey, rechtdoor toch? Nee. Ja, waarom zeg je dit nou? Oh, reloading. Oh, cute. Steeds in de chat. Oh. Yo. Ik heb de bosjes in de hand gezet.
Oh, wat duur ik daar? Oh, hey, nee. Dat is in de far bij aan. Ah, hier weer een nieuwe chainsaw. Reloading. Oh, die gaan er allemaal aan. Kom maar. Ook achter die. Ik heb best wel goed met de zaak, man. Nee, ik heb best wel goed met de zaak, of niet? Ja, best wel. Ben ik niet wel helemaal zo nou. Nee, nee. Oh, hé, trappetje op. Oh, dat is echt handig, joh. Hé, hier moest een trappetje op. Over de dumpster. Weapons here. En ik in een crowbar. Als ik Gordon Freeman vult. Reloading. Oh, is goed op. Sorry. Ah. Nee, maar niet goed. Oh, een witch? Oh, Nee, hier is hè? is een witch, hè? Ja, zet de zaklamboet, hè? Ik heb geen zaklamp. Oh, er komen er heel veel aan. Oh, pas. Geet, ja. Reloading. Reloading. I'm a reload. Is hij nog steeds los met die kettingzaag daar, hè? Reloading. Ja, er sprongen een paar over de fence. Met 50 kegel. Oh, die maakt ook echt de deur kapot, hé. Wat doen we met die witch? Ik weet niet wat het is, dus Hey, binnen, denk ik. Turen. ik neem dat tuintje mee en dan gooi ik dit dan neer en dan, goed? Moest je even veel oplopen, maar ik weet niet wat het is. Scary shit. Ja, maar die andere gewoon er zomaar op scheet, of niet? Ik zit vast. Oh, heel op de weg, heel op de weg. Hey, Heel op de hey. weg. Mag ik tunkje pakken, hè? Oh ja. Eens weer. Is hij doe het? Oh nee. Oh, oh. Reloading. Ik denk dat ik... Wow, dat was harde kies, man. Nou. No. Oh, hey. Oh. Oh, wacht, hier gaan we even een bumpje gooien. Let op. Kom eens kijken, kom kijken. Weapons here. What? Oh, als ik die sleerte bloot. Ja, vet shit. Kaboom. Bots. Oh, nog al helft dingen. Nee, nog alleen maar pellen. Oh. Die komen meteen alweer vooral, hè. Oh, hé, nog een hoop. Ik gooi eens op een bumpje. Reloading. Throwing a pipe bomb. Ah. Ja, dat vliegt hier vooral heen. Wat is shit. Hij is een trap. Ergens heen. Net als die ergens opklimmen, is zijn been eronder uit. Adrenaline shot here. Reloading. Er liggen nog pillen. Wacht even. Come on. This way. Act. Er liggen alleen pillen als ze die moest hebben. Oh, wat huur ik? Charger. Wow, what the fuck? Ja, ik heb nee, ik had één keer geschoten al. Ik wil wat zeggen.
store's just... Oh, man. Kut, dat zoog ik niet. Oh, that ain't fair. Ik heb steeds een pijbom. Ja, maar dat gaat er niet erbij. Ah. Oh, let's do it. Dat was echt harde kies. Don't shit yourself over this. You gonna be okay? Ik leg op de reling hier. Come on now. What you going on about? You gonna make it? You gonna make it? Echt zo'n nigger. Zal ik even healen? Ja, ik pak op welke. I ain't gonna leave you, man. Shit, they beat you good. Let me heal you. Thank you, nigga. No worries. Bro. Bro Saf. Ah, kijk die hé. Wat? Dat is al do it. Kom gewoon in de binnen aan de gun store. Dat is altijd... Oeh, wat de hel. Oh yeah. Zal ik pakken? Oh, ik pak deze shotgun. First aid, hey. Zal ik de nek en de Alice ook maar even healen? Maar stil. God damn it. Quit fussing and let me heal you. Quit fussing and let me heal you. De AK. Nee, dat pak ik niet meer. Dat was niet zo fijn, hè? Nee, dat was heel scheef, zeg maar. Hey, laser sight. Laser sights here. Hey, de niggas be not do it. Dat is hier, hè? Ja, kill. Only for guns. I think this is like the reverse of what my school did. Hey, We take will destroy this tanker and clear the path. Wat is zeg? Oh, daar. weg. Open the store door. Doe dat maar doen dan. Denk het. Ik doe dat. Oh, Oh. kut. Kom terug. Nee, Schijt dat niet. retrieve the cola inside the store zitten. Oh, shit. Ik ga er gewoon heen en ik pak dat. I got the cola. Let's get back. Ik heb het. Oh! Schiet de jockey van me gaven. Oh, even reloaden. Ik heb de cola. Kut. Fucking cola. Reloading. Reloading. All right. I got the crazy man's cola. Let's go. Man, this shit hurts. Reloading. I got the cola. Ik ren met de cola keihard snel naar de gas heen. Ik heb nog adrenaline gegeven, dus dat moet lekker. Wow, dat is op de vuur, man. Ja, hier ook. Misschien wel een niet zo slim idee. Dat is op de grond. Ja. Weer geraad. Oh, ik weet wel weg. I got the cola. Let's get back. Nog een knetter. Dat is een first aid kit. Ik heb er nog een, hè. Oh, Wat ze hebben? I got the Yeah. crazy man's cola. Let's go. Stop, guys. I have to heal. holy fucking duck. Oh, we kennen door, we kennen door. Hey, We should go. Ja, ik pak even snel wat wapens. go. Laser sights here. Even kijken wat bedoel ik. I'm gonna reload.
Hey, wat is dat? Oh. Fucking hell, man. Reloading. No? Ja, dan moeten we terug. De gast had, Helemaal? ja, nee, niet helemaal, maar. De gast heeft net de truck kapot gemaakt, dus kunnen we nu dat door. Oh. Zo'n doen. Scheten. Mensen niet. Zie ze? Hier weg. Oh god. Alive. We're getting close to the ball. Oh, in de jump. En een springer eigenlijk. Oh. Reloading. Alright, giggity giggity. Oh hey, ik gooi een piepbom. Oh, en ik heb al molotov. Ah, Dat is iets te ver. Reloading. wow. Plaats. Maar ik zie weer binnen wel. Reloading. Oh, sorry. Real close to it now. Reloading. You got a jumper. Usually this. Fuck man. Die zien best wel sterk. I'm reloading. Kom Bennepack. Alright, giddy giddy.